1,5 miljoen laaggeletterden kent Nederland. Ik ken het ook een beetje van huis uit. Mijn vader die had ontzettend moeite met schrijven. Hij stond achter de bar om 's avonds laat nog om geld bij te verdienen na zijn huidige werk. En hij vond het ook lastig om namen op te schrijven, omdat hij ook bang was dat hij het niet goed opschreef. Dus dan hield hij het altijd bij kenmerken. Dus gekke snor, 3 cola. Koos Vervoort, hoe zat het bij u? Want u bent lange tijd helemaal niet naar school geweest. Nee, ik was natuurlijk ontzettend goed en bedreven in spijbelen. Ja. Ja, dat kwam eigenlijk ook een beetje, voor mij is gekomen door mijn thuissituatie. En, wat was die thuissituatie? Mijn vader die dronk graag een biertje. Was alcoholist? Ja. Later begon het steeds meer tot me door te dringen van... ja, ik heb een probleem en ik moet er wat aan gaan doen. Ja. Maar ik durfde het gewoon niet. Je schaamde je te veel? Ja. Ja. Maar ja, je kreeg misschien een vriendin of wat dan ook. En, Ik kreeg een vriendin, inderdaad. Ja. Had ik ook nooit verwacht. En dan moet je... Wat moet je ermee? Geert de Vries, u bent directeur van de Stichting Lezen en Schrijven. En u organiseert dus ook cursussen, hè? En heel vaak zie je inderdaad dat mensen beginnen met een computercursus bijvoorbeeld. En door die computercursus uiteindelijk toch ook aan het lezen en schrijven gaan. En is de drempel schaamte? Ja, schaamte. En onbekendheid ook, met dat je er iets aan kunt doen. Er zijn mensen die op hun 75ste nog beginnen. Opa's of oma's die hun kleinkinderen willen leren voorlezen. En die ROC's, dat zijn dus speciale plekken voor volwassenen. Ik was de jongste op zijn klas. Jij was de jongste? Ja, mijn vader is toen ook gegaan. En hoe oud was je vader toen? Nou, ik denk in de 40. Maar het grappige was dat hij kwam toen die avond stoute schoenen aangetrokken. En hij dacht, nou, ik ga het gewoon doen. En toen kwam hij zoveel bekenden tegen dat hij echt dacht... Ja. En jullie hebben die cursus gevolgd, jij hebt die cursus gevolgd, jij hebt die cursus gevolgd. Ja. Is je leven daardoor anders geworden? Anders? Ja, absoluut. Want voor die tijd liep ik zeg maar, altijd achter de mensen aan. En ik wil graag eens een keer naast de mensen lopen of voor die mensen gaan lopen. Nou, voor die mensen, dat gaat mij voorlopig nog niet lukken. Maar ik loop er wel makkelijk langs. Je schaamt je niet meer zo? Ik schaam me helemaal niet meer. Nee. Koos? Gelukkig niet. Nee, ik ben zeg maar uit het hoekje gekomen en 180 graden gedraaid. Ik was altijd wel op zoek naar een uitvlucht. Om niet te hoeven werken, want dan moest je lezen en schrijven. Dan moest je dat of dan moest je dat. En nu? Ja, nu is het tegenovergestelde, anders had ik hier niet gezeten. Nee. Als je me echt niet hoeft te vragen... Voor deze mensen en voor diegenen die hun lagere schoolkennis wat willen opfrissen... staat in Amsterdam de avondschool voor volwassenen. Ja, maar Geet, dit is 1965. Ja, dat is inderdaad schrijnend. Dat het nog steeds zo'n ontzettend groot probleem is. En ik denk dat er altijd wel ergens in de samenleving aandacht voor was. Maar dat je eigenlijk hebt gezien dat het nooit een collectief gevoel was van... jongens, hier moeten we met z'n allen wat aan doen. En ik heb wel het gevoel dat dat nu zo langzamerhand gaat gebeuren. En hoe belangrijk is prinses Laurentien daarin? Ja, zij is natuurlijk onmisbaar geweest, zeker aan het begin, 4 jaar geleden. Daarvoor was het natuurlijk waren heel veel mensen wel hiermee bezig. Maar zij heeft natuurlijk wel heel veel aandacht hiervoor kunnen genereren. Zij heeft aan een aantal bekende Nederlanders gevraagd... doe mee, geef bekendheid aan dit belachelijke cijfer. En we hebben er ook iemand in de Verenigde Staten van Amerika zitten, André Rieu. De klassen moeten de helft kleiner. De leraren moeten weer een dubbel salaris krijgen, zodat het weer een gerespecteerd beroep wordt. Als je in zo'n welvarend land en goed land leeft als Nederland... dat er dan 1,5 miljoen mensen kunnen zijn zonder kennis van letters... niet goed kunnen lezen en schrijven. Je hebt een aantal net hier aan tafel gehad. Natuurlijk heel schrijnend. Ja. Het zijn ontwikkelingslandenachtige taferelen. Marja van der Helm, u bent een taalcoördinator op een VMBO in Delft. Wat doet u dan? Nou, wij proberen het onderwijsniveau omhoog te brengen. En wij constateren dus, en toevallig heb ik van de week ook weer geconstateerd... bij de nieuwe leerlingen die volgend jaar komen... dat toch 25% van de leerlingen die binnenkomt... en dan heb ik het alleen over technisch lezen... ver onder het niveau zit. Dat zie je ook eigenlijk aan alle mensen die hier zijn. Het gaat steeds stappen terug. En uiteindelijk begint het allemaal bij de school. Ja. En dan begint het al bij groep 1. En het begint zelfs nog daarvoor. We komen dan toch even bij u, Ton Duif. Voordat we helemaal bij de baarmoeder zitten. Maar daar begint het wel. Daar begint de ellende. U bent voorzitter van de Algemene Vereniging van Schoolleiders. We kunnen wel zeggen dat het basisonderwijs, dat u daarover praat, hè? Wat nu in het verleden gebeurd is, maar misschien daarvoor eigenlijk ook altijd al... is dat die focus op taal en rekenen verdwenen is. En dat heeft te maken met het feit dat als je als kind niet goed in je vel zit... als je een probleem hebt, kom je niet aan leren toe.
En we zien steeds meer kinderen met problemen. De scholen zijn nu bezig met taalprogramma's en rekenprogramma's. We noemen dat taalpilots, waar enorm veel belangstelling voor is en waar ook hele goede resultaten voor zien. Maar ook dan moeten we constateren dat daar niet alle heil van verwacht kan worden. Het is een inspanning die we met z'n allen moeten doen. De basisscholen in Nederland hebben best wel een hoog Efteling-gehalte. Het moet allemaal heel leuk zijn. En gezellig, leuke projecten. En dan vraag je als ouder wel eens af... Wordt er ook nog gerekend? Ja. Die voorschoolse educatie is een thema waar wij nu ook heel stevig mee bezig zijn. Wij proberen jongeren inderdaad nu eerder in beeld te krijgen dan de kleuterschoolleeftijd, om het zo te zeggen. En dat is om inderdaad te voorkomen dat kinderen al met een achterstand binnenstromen. Het is niet iets om je voor te schamen. Je kunt bij het ROC een schrijfcursus doen. Je kunt daar op latere leeftijd iets aan doen. En dan ook je kinderen een betere start geven. Door jezelf te verbeteren, verbeter je ook je kind.